RSM. Puls. Beste luisteraars, welkom bij alweer week 41. De Puls van RSM. Helemaal bekend. We krijgen hoe langer hoe meer luisteraars. Dus dat, ja, dat geeft enige vreugde aan onze zijde. Ik zit hier vandaag samen met Murat. Mijn naam is Hans Verloenen. Wij hebben dit keer weer een mooi onderwerp, denk ik, voor handen. Zeker, Hans. Ja. Mario Draghi, een van onze eigenlijk wel favoriete economische wonderhelden van de Europese gemeenschap. Hij heeft een rapport geschreven, dat weet iedereen wel, want dat is dik in het nieuws geweest. The Future of European Competitiveness. En ja, als je dat leest, dan staan er weer genoeg dingen in om over te spreken. En het is natuurlijk ook de leuke combinatie van al jouw kennis en mijn kennis een beetje gecombineerd. En dat is niet een beetje, want het is heel veel. Eigenlijk heeft het alle raakvlakken waar we zelf iedere dag ook mee bezig zijn. Dus ja, daar willen we het graag over hebben. Maar zoals altijd gaan we eerst beginnen. De traditie. Ja, correct. En die traditie behelst... De verbazing van correct. De week. En jij had hem dit keer, hè? Nou ja, we hadden er een heleboel. Volgens mij heeft iedereen deze verbazing. Want we nemen dit op een woensdag, 2 oktober... En voor de mensen die geen internet thuis hebben, of ja, trouwens, die kan ik helemaal niet adresseren, want dan luisteren ze ook niet naar deze podcast. Iedereen heeft het gezien. Iran heeft Israël aangevallen. Aangevallen, verdedigd, hoe je het ook wil noemen. En dat waren eigenlijk best wel spectaculaire beelden, want dit is de eerste keer dat de Iron Dome ook gewoon gefaald heeft. Echt directe impacten in Tel Aviv. Vliegvelden geraakt. Een legerbasis geraakt. Hoofdkwartier van de Mossad blijkt geraakt te zijn. En nou, dat heeft me wel aan het denken gezet. Want Iran die heeft de VS, maar ook Europa duidelijk vooraf op de hoogte gebracht van de aanval. Hierdoor reageerden de Amerikanen wat terughoudend. Met enkel de belofte om sancties aan te scherpen als ze die aanval zouden uitvoeren. En de vraag is echter of dit slechts een formele uitspraak is, aangezien er op het gebied van sancties niet heel veel ruimte meer overblijft ten aanzien van Iran. En daarnaast lijkt het erop dat ook Europese landen vooraf gewaarschuwd waren. Want Iran heeft de afgelopen weken zichtbaar serieus diplomatiek werk verricht om de impact van hun acties te verzachten. En het kan ook gezien worden als een signaal naar Israël dat ze niet zwak zijn. Want er zijn ook aanvallen in Teheran op hun eigen grondgebied uitgevoerd. Wat onder andere de leider van Hamas het leven gekost heeft. Maar ook in Libanon hebben ze binnen een week tijd hebben ze de leider van Hezbollah omgelegd. Dus dit was ook een boodschap van Teheran zelf. Om te laten zien dat ze niet zwak zijn. Maar willen ze ook daadwerkelijk oorlog? Of gaan ze het voorstellen om het hierbij te laten? Ik weet het niet. Want de schade aan mensen doden in Israël die was echt niet heel. Er was volgens mij één persoon. Gelukkig maar. Ja, ja, er was volgens mij één persoon die omgekomen is. De scherven hoorde ik. Ja, deze ochtend. Ja. Ja, wij kunnen daar natuurlijk verder ook, omdat we er zeer ver vanaf staan. En toch zie je het iedere keer gebeuren op de tv. Wij kunnen het alleen maar waarnemen. Dat is het eigenlijk. Hè? Ja. We kunnen het alleen maar zien wat we voorgeschoteld krijgen. Je ziet niet alles. Ik zat toevallig net dinsdag te kijken naar een programma over oud-militairen. Nederlandse militairen die in Libanon hebben gezeten. En die vonden het afschuwelijk wat er allemaal gebeurt. Ik denk dat we daar direct over eens zijn. Ja. Het zou mooi zijn als het ik kan verder plassen dan de ander misschien op zou houden daar. Ja, de vraag is nu of Netanyahu het hierbij wil en kan laten. In verdere escalatie in het Midden-Oosten komt hem namelijk... Dat kan hem wel van pas komen om zijn politieke carrière te redden aan de ene kant. Maar aan de andere kant heb je natuurlijk ook te maken met allerlei wereldsbelangen. Hè? Dus toen bijvoorbeeld de Houthis de Rode Zee overnamen, heeft dat heel veel impact gehad op global trade. De olieprijzen die zijn nu laag en daar kunnen veel bedrijven van genieten. Maar als dit verder gaat escaleren, blijven die dan ook laag bijvoorbeeld. En wat gaat dit betekenen voor internationale handel? Ik denk dat dat ook wel een belangrijke vraag is. De impact die Iran in mezelf mee kan maken zal waarschijnlijk niet zo hoog zijn, omdat ze al heel erg gesanctioneerd zijn. Ja. Dus het is een
veel bewegende vlakken, waarvan ik het totaal plaatje niet kan overzien. En ik alleen maar hoop dat het zo snel mogelijk over is. Maar ik ben bang dat ik daar alleen maar ijdele hoop kan hebben. Ik denk een mooie brug is dat Europa een lange tijd afhankelijk is geweest, te afhankelijk is geweest van de wereld eigenlijk, hè, van allerlei verschillende partijen. En dit document, je hebt het net geïntroduceerd, Hans, is een visiedocument over de toekomst van Europa. Een belangrijke conclusie daaruit is die resilience, hè, dus hoe Europa zelf veerkrachtiger wordt. Maar zoals je zelf al zei, ja, Mario Draghi, ook wel Super Mario genoemd, ja, in de Europese Unie. Voormalig voorzitter van de Europese Centrale Bank. Wat veel mensen ook niet weten is dat hij premier is geweest van Italië. Ja. Die heeft Italië door een hele zware tijd getrokken met succes. Enorm sterke academische achtergrond. Die is gepromoveerd aan MIT. En in de wetenschappelijke wereld binnen de discipline van economie wordt het ook wel gezien als een van de grootdenkers. Ja, en zeker. Waarom heeft hij dit document geschreven? Nou, zoals velen weten gaat de Europese Commissie met een nieuwe termijn beginnen. Wederom met Ursula von der Leyen als voorzitter. En er gaan ook nieuwe EU-commissarissen komen. En een EU-commissaris die dient dan een missiebrief in te dienen bij von der Leyen, waarin staat wat ze eigenlijk willen gaan doen de komende periode en hoe ze dat willen gaan doen. En dit visiedocument is in opdracht van de commissie voorgedragen aan Draghi om eigenlijk een beeld te gaan geven van welke kant moeten we opgaan. Hoe staan we er nou eigenlijk bij? Ja. Hoe zit de vork in de steel? Wat zijn de stand van zaken? Nou, het idee daarachter was natuurlijk ook dat ze die Draghi hebben gevraagd. Simpelweg omdat hij in 2012 al zorgde voor een keerpunt. Whatever it takes, heette het toen. Ja? Dat was echt wel een cruciale rol tijdens die eurozone-crisis. En dat is echt de basis geweest voor een heleboel nieuwe ideeën. En die lijn die wordt nu doorgetrokken. Het feit dat ze erover na moeten denken, dat is al geweldig. Nu nog even de concreetheid daarvan. Ja, want die heeft hij dus in zijn rapport wel neergezet. Ja, want in wat Draghi, wat zijn visie heeft erkend, dat waren eerdere misstappen. Met name op het gebied van energieafhankelijkheid. Op het gebied van vertraagde investeringen in technologische sectoren. Europa die loopt echt wel pijnlijk achter ten aanzien van technologische innovatie. Deep tech, denk aan AI bijvoorbeeld. Er is volgens mij maar één groot bedrijf in Frankrijk in de AI race. En de rest die zit allemaal in Amerika of in China. Maar buiten het feit dat hij die misstappen erkent, schetst hij ook een pad voorwaarts dat zakelijke kansen biedt voor partijen die in Europa willen uitbreiden of naar Europa willen komen. En terwijl Europa haar economisch beleid wil hervormen, kunnen bedrijven die in de EU actief zijn of EU betreden zich aanpassen aan deze nieuwe prioriteiten en zichzelf gaan positioneren om te profiteren van de nieuwe focus op innovatie, groene technologie, maar ook industriële zekerheid. Hè? Denk aan die kritische materialen, die ruwe materialen die voornamelijk uit China gaan komen. Ja. En dan aan twee kanten, hè? De afhankelijkheid daarvan. Dat is natuurlijk met name in de energiesector. Dat is één, zorg ervoor dat je minder afhankelijk wordt. En als je dan al resources hebt, zorg ervoor dat je het slim doet. Ja, correct. Dat klopt helemaal. Wat ook belangrijk is in deze is dat de sleutel tot dit visiedocument het onderscheid is tussen sectoren waar de EU import moet accepteren. Hè, waar ze gewoon niet anders mee kunnen. Denk aan de overcapaciteit van China om zonnepanelen te maken. Maar ook sectoren waar de EU haar eigen capaciteit moet veiligstellen. Denk bijvoorbeeld aan de automotive sector, die in Europa ongeveer 14 miljoen mensen in dienst heeft. Dit is gewoon een cruciaal gebied voor economische output. Bijvoorbeeld Volkswagen. Dit deel is bijna geschreven voor Duitsland zelf, hè?
Ja, zeker. Want Duitsland zelf is ook een van de eerste landen die durfde te zeggen van... jongens, wij willen wel gewoon internal combustion engine auto's blijven maken. Ook al mag dat niet meer van net zero. Vanuit de Europese Green Deal worden na 2030 geen verbrandingsmotoren auto's meer gemaakt. Alleen omdat China zo ver is in het maken van die auto's... zegt Duitsland van nou, als wij in 2030 daarmee gaan stoppen, dan zijn we onze complete competitive edge kwijt. Je hebt bijvoorbeeld een BYD die precies dezelfde statistieken heeft als een ID4 heet die volgens mij. Ja. Is tussen een sedan en een SUV achtige vorm. Ja. Die is bijna drie keer zo goedkoop. En toen heeft, ik heb erin gereden toevallig van de week. In zo'n BYD? Ja. Yeah. Wat vond je ervan? Nou, het is bijzonder hoe goed dat rijdt. En daar hoef je echt niet meer te zeggen dat je heel erg sterk moet kijken. Ook naar de Duitse grondligheid. Want dat hebben ze gewoon overgenomen. En die is drie keer zo goedkoop. Ja. Drie keer zo goedkoop. Ik kan me nog herinneren dat er een clip zag op Twitter. Waarin er een interview was met... volgens mij was de Chinese minister van Buitenlandse Handel. Waarin gezegd werd van... Nou, wat nou als Amerika en Europa anti-subsidy probes gaan invoeren van 100%. Dan zegt hij van, dan zijn onze BYD's alsnog twee keer zo goedkoop als die van jullie. Nou, dan kan hij niet goed rekenen, maar oké. Hij kan het er wel van maken, ja. We lachen erom, maar het is toch wel een cruciaal gebied. Aan de andere kant is het ook gewoon een kenmerk van Europa. We hebben tot nu toe het gewoon heel goed gehad. Daar kunnen we toch wel... Ja, het gemak daarvan is natuurlijk dat we altijd op die voet zijn doorgegaan. Niet gerealiseerd hebben dat het ook nog eens een keer moeilijk zou kunnen worden. En dat komt nu weer. Ja, en waar het voornamelijk moeilijk op wordt, is op batterijtechnologie. Maar ook waterstofenergie. Dit worden ook gezien als opkomende industrieën in Europa. Die bescherming nodig hebben tegen buitenlandse concurrentie om innovatie te bevorderen. En wat we al gezien hebben... En dit onderschrijft Draghi ook in zijn rapport, is dat Europese bedrijven ook moeten gaan nadenken over hoe behouden ze nou die resilience, die veerkracht, tegen ruwe materialen hebben, tot je beschikking hebben. Nou komt voornamelijk ten aanzien van batterijen, komt veel uit of China of via Congo komen ze de Europese Unie binnen. Maar ze zijn gewoon ontzettend afhankelijk van een klein clubje landen. Terwijl in Europa zelf ook mijnen zijn. Denk aan Portugal. Volgens mij hebben ze ook in Finland, waar we ruwe materialen voor batterijen zelf kunnen mijnen. Noorwegen. Maar wat het lastig maakt, zijn die bureaucratische obstakels. Ja. En daar heb je de Critical Raw Materials Act voor, die binnenkort ingaat. Die bedrijven daarin moet gaan helpen om toch wel wat bureaucratische obstakels af te nemen. En het makkelijker te laten maken om deze... Ja, het is ook wel echt een sterk punt, die regulering. Harmoniseer nou alle procedures, vereenvoudig ze ook. Ja. Zodat we sneller en efficiënter nieuwe bedrijven kunnen oprichten. En dat is uiteindelijk toch wel de kern van... Een economie weer aan de praat krijgen. Ervoor zorgen dat je daadwerkelijk iets kunt doen. Ja, dat is inderdaad. Vaak wordt er gesproken over een productiviteits- of innovatiekloof. Maar het begint eigenlijk bij het doen. En dat is best wel lastig in Europa. Wat bedoel ik daarmee? Gewoon je business runnen. In Europa schijnt het toch wel lastiger te zijn dan over de rest van de wereld. Een klein voorbeeld is dat bijvoorbeeld de AVG... alleen al voor medium small enterprises 15% van de omzet kost. Puur vanwege die compliance daaromheen. Maar ook alle papierwerk en andere wetgevende maatregelen die bedrijven moeten treffen om überhaupt te bestaan, blijkt toch wel wat intensiever te zijn dan de Europese Commissie of het Europese apparaat aan zich beoogd had. En daar willen ze ook slagen in gaan maken. Ja. Dus hoe maken we het makkelijker? Ja, inderdaad. Hij zei ook van, we are killing our businesses, zei hij. Ja. Nou, hij is een groot voorstand van waar natuurlijk gewoon het hele EU-gebeuren mee begonnen is. Ga samenwerken, maak het makkelijker voor bedrijven. En je ziet nu dat het stukje bij beetje... doordat er allemaal definities worden gegeven aan kleine onderdelen, de moeilijkheidsgraad alweer echt heel hoog ligt.
Zeker, zeker. Dat klopt zeker wat je zegt, Hans. En dat zien we ook terug in de cijfers. Er worden een stuk meer bedrijven worden opgericht en die komen ook meer naar Europa toe. Het vestigingsklimaat is hier ook wel wat beter aan het worden. Waar nog wel tegelijkertijd een obstakel is, is aan het durfkapitaal-ecosysteem. Ja. Waar we aanzienlijk achterlopen met de VS. Hè. Dus met name investeringen in de latere fases. Hè. Dus je hebt de seed rounds. Nou, dat is als bedrijven pas opgericht worden. En dan heb je de early stage en de later stage. En dan zie je gewoon hoe verder je in het traject bent, hoe verder we achterlopen ten aanzien van investeringen in Europese bedrijven die minder financiering ontvangen dan hun Amerikaanse tegenhangers bijvoorbeeld. Ja, dat is dat Horizon Europe Program. Dat is een beetje waar venture capitalists worden uitgedaagd om EU-innovatiehubs neer te zetten en te kijken hoe je met de publiek-private samenwerkingen verder kunt stappen. En dat is wel echt zo'n aanbeveling van hem. Ja, er is in het verleden natuurlijk al gebleken dat erg goed kan werken. Wat is daar dan uitgebleken? Nou, de kern daarvan zit hem in het feit is dat naast het, dat je dus niet op landelijk niveau, maar gewoon op Europees niveau gaat kijken of je iets kunt bereiken. Ja. Nou, dat iets bijvoorbeeld zou het al kunnen zijn als het gaat om techniek bouwen. Er is nu een Nederlands bedrijf, een Italiaans bedrijf bezig om een deeltjesversneller, à la wat erin zit. Ja. Dus dat is mijn simpele uitleg hoor. Ja, ja. Maar je ziet dat dat dan bezig is. En als je op die manier gaat bijdragen aan de vooruitgang, maar ook op die manier gewoon in Europa vernieuwende zaken neerzet, dat kan gewoon een land niet in zijn eentje doen. Als we dat met z'n allen doen, dan kunnen we daar allemaal van profiteren. En dat was natuurlijk een beetje wat er uit die samenwerkingsgedachte van Draghi zelf komt. Ja, en ik denk ook dat dit precies het probleem is. De hele bedoeling hiervan is dat Europa het moet gaan opnemen tegen China en Amerika. En dat kunnen de lidstaten alleen gewoon niet. Ze hebben niet de economische kracht. Ze hebben niet de middelen, de mensen. Europa vergrijst ook. Ze hebben de mensen niet om dat te doen. En de enige manier om het op te kunnen nemen tegen dit soort giganten is door die samenwerking. En ja. Ik denk dat als jij Duitsland als voorbeeld neemt, dan heb je al, je zegt het stuk lijkt wel geschreven voor Duitsland, maar Frankrijk die loopt tegen precies hetzelfde aan met Stellantis bijvoorbeeld. Ten aanzien van, ja, van de automobielindustrie. Ja, dat is zeker waar. Ja. Dus die landen zelf, die kunnen ook met elkaar samen, die zullen met elkaar samen moeten gaan werken om bijvoorbeeld efficiëntere supply chains te laten lopen ten aanzien van die ruwe materialen. Maar ook een belangrijk waar we bij stil moeten staan, is de energietransitie. Want we hebben het voornamelijk over zaken waar Europa in achterloopt. Maar Europa die heeft ook voordelen ten aanzien van Europa en China. En dus eigenlijk zeg je doen waar we goed in zijn. Doen waar we goed in zijn. Want als je bijvoorbeeld kijkt naar windenergie, als je kijkt naar waterstof of als je kijkt naar andere groene technologieën. We gaan een beetje weg van het woord verduurzaming en het woord decarbonisatie wordt steeds meer gebruikt. In principe is het gewoon hetzelfde. Maar dan zie je dat Europa die kracht wel echt moet gaan verder benadrukken. Want terwijl de EU achterloopt op de VS en China met digitale technologieën, zie je dat haar leiderschap in hernieuwbare energie en milieutechnologieën een duidelijke kans biedt voor bedrijven die zich richten op duurzaamheid en decarbonisatie. Ja. En een grote reden waarom Europa achterloopt op China en de VS is dat energie in die landen gewoon een stuk goedkoper is. China bijvoorbeeld, die heeft ontzettend veel kolencentrales waarmee ze heel goedkoop elektriciteit kunnen opwekken. De VS die heeft een vrijwel unlimited olie supply. Ja, dat heeft de Europese Unie niet. Maar wat Europa wel heeft, is een paar stappen voor China en de Verenigde Staten ten aanzien van groene technologieën. En als we daar meer op gaan inzetten en bedrijven ook langzamerhand die energietransitie gaan maken, kunnen ze op de lange termijn ook hun energiekosten verder terugdingen, waardoor je grotere marges gaat krijgen. En dat is iets waar Draghi ook in zijn rapport zegt van jongens, dit is echt de strategische verschuiving.
waar industrieën zich op moeten gaan richten. Nou, een grote reden daarvan is natuurlijk 2050, net zero. Mm-hmm. Wat een routekaart biedt voor industrieën die zich richten op duurzaamheidsdoelen. Maar de aanpak van energiezekerheid gaat verder dan alleen groene technologieën. Je moet bijvoorbeeld ook denken aan autonomie van de EU in kritieke sectoren, het verminderen van afhankelijkheid van buitenlandse leveranciers en het verzekeren van dat Europa haar eigen industriële en technologische toekomst gaat controleren. Want dat valt er eigenlijk ook onder, want die groene technologieën, daar zit natuurlijk ook een datakant achter. Er zit ook een IT-infrastructuurkant achter, wat wel dat wordt wel door de VS voorzien bijvoorbeeld, grotendeels. Ja. Zeker. En door het samenwerken op dat vlak kun je dus inderdaad, en een mooi voorbeeld vind ik dan zelf wel, dat hij uiteindelijk zegt, als je nou gaat samenwerken, je zorgt ervoor dat je het allemaal bij elkaar raapt en je gaat gewoon in één keer kijken naar hoe kunnen we nou de energietransitie bijvoorbeeld vormgeven. Hij heeft laten uitrekenen dat als we de Noordzee wat voller zetten met windmolenparken, we eigenlijk bijna voor 85% al klaar zijn. Ik vond het nogal een berekening. Het is natuurlijk ook een beetje een berekening die in zijn voordeel uitkomt. Dat begrijp ik. Maar ik zie het wel als iets. Ja, je kunt dus met een beetje goede wil eigenlijk in een korte tijd nog veel meer bereiken dan dat we in eerste instantie dachten. En als we dan op de goede punten inzetten. Ik zie dat dan altijd maar als een vergelijk met de mobiele telefoon. Hè? Jij bent niet anders gewend dan een mobiele telefoon. Ik ken het grijze netwerk nog. Ik geloof dat er 60 miljard in een grijs netwerk is gegaan. In de opkomende nieuwe landen, en ook bijvoorbeeld in China, hebben ze dat investeringsgeld totaal niet nodig gehad. Want er is nu gewoon onder 3 kilometer, 10 meter paal nodig en een kleine zender. En je bent mobiel volledig bereikbaar. Ja. Beter dan met het grijze netwerk wat we voorheen hadden van de KPN. Dus als we nu slim doen en inderdaad dat daarop inzetten. Maar daar moeten we ook wel de mensen voor hebben natuurlijk. Dus dat heeft hij ook in zijn rapport gezegd. Zorg ervoor dat als je dan toch die regulering zodanig maakt dat dit kan gestimuleerd worden. Maak het dan ook zo dat mensen ook hier naartoe willen en kunnen komen. Ja, dat wordt wel interessant. Zorg ervoor dat er interessante mensen ook werk is. Dat zie je bij ons natuurlijk direct zodra je een goede IT'er hebt. 9 van de 10 keer zie je hem 4 jaar later ergens in Silicon Valley zitten. Ja, klopt zo. Ja, dus de mensen, dat is een belangrijke. Waar ook kansen in zitten voor bedrijven is dat er ambitieuze voorstellen gedaan zijn. Ten aanzien van in toename van investeringen dat rond de 750 tot 800 miljard euro per jaar kan gaan opleveren voor bedrijven die deze kant op willen gaan bewegen. Dus dit vertegenwoordigt gewoon ongeveer 4,5 tot 5% van het BBP van de EU en is gericht op het stimuleren van groei door zowel publiek als privaat kapitaal. Hij benadrukt ook verder de noodzaak voor de EU om haar begroting te hervormen en gemeenschappelijke schuldmechanismen te gaan overwegen om kapitaal vrij te maken in alle lidstaten. En dit zou niet alleen gezamenlijke investeringen in cruciale sectoren zijn zoals defensie of groene technologie, maar ook helpen van onder andere digitale infrastructuur of andere sectoren. Dus even kort gezegd, er gaat ook geld komen. Dus de regels gaan versimpeld worden. Europese lidstaten die moeten met elkaar gaan samenwerken. Er gaat geld vrijkomen. En bedrijven die zich gaan richten op de energietransitie, die gaan later voordeel krijgen. Wat moeten we nou eigenlijk tegen onze klanten zeggen? Want nou zitten we, stel we gaan morgen naar een klant toe. En dat is niet stel, want dat doen we vrij regelmatig. Wat pikken we er nou eigenlijk van mee? Ik denk als we gaan kijken naar ook het volgorde van het rapport, dat productiviteit en werknemers een belangrijke is om daar op te focussen. Een van de open deuren is natuurlijk investeren in automatiseren en digitaliseren. Ja. Ja. Maar ik denk dat het ook belangrijk is om een soort van APK-checks te blijven houden op je werknemers. Er zijn mensen die 10 jaar in dienst zijn. En waarom kijken nu opeens weer naar mij? Ik zie niemand anders in deze kamer, Hans.
Nee, maar dat die ook mee blijven gaan met de tijd. Hè. Maar wat je ook zegt, mensen van het buitenland, ja, die hier een toevoeging kunnen geven aan die productiviteit. Nou, dat voegen ze daadwerkelijk toe. En als ze echt, ja, iets toevoegen, zorg er dan voor dat het ook waard is om hier naartoe te komen. Kijk, ja, voor het Nederlandse weer hoeven ze niet te komen. En voor het Europese weer tegenwoordig ook niet. Ik denk, dus, precies. Ja. Een ander belangrijk punt is dat durfkapitaal. Hè? Hoe, ja, trek je dat nou aan? Ik denk dat het ook belangrijk is om met die partijen in gesprek te blijven gaan. Denk aan private equity of andere venture capitalists. En waar zij op letten als ze zo'n investering doen. Een ander belangrijk punt is het verzekeren van ruwe materialen waar we het over gehad hebben. Dus verminder die afhankelijkheid op externe leveranciers door in lokale supply chains te gaan investeren. Dus zoals Portugal, Noorwegen, wat we net zeiden. En het laatste punt, want ik zit ook naar de tijd te kijken, Hans. Het laatste punt is die shift naar nieuwe hernieuwbare energie. Dus energieefficiëntie, mitigeren van toekomstige energieshocks. Wat bijvoorbeeld bij Rusland in 2022 gebeurd was met de gasprijs. Dat heeft echt een enorme impact gehad op bedrijven. Zoiets wil je niet nog een keer meemaken. Dus die energietransitie, dat is onze laatste aanbeveling. Ja, zeker. En dat was ook eigenlijk wel een beetje een van de hoofdpunten uit het rapport. Zeker. Dus er is nog veel meer over te vertellen. Weet ik echt wel zeker. Dus er is nog wel genoeg te vertellen, komen inderdaad. Ook allemaal nieuwe ideeën bij. En op basis van de individuele commissaris inbrengen zullen we wellicht nog eens een keer een expliciet onderwerp eruit pikken. Maar voor nu vind ik het wel heel goed dat we hierover gesproken hebben. En ik hoop dat de luisteraar het ook heeft gevonden. Ja, zeker. Want wat ik de luisteraar nog wil meegeven is dat deze hernieuwde focus van de EU op strategische investeringen en het verminderen van afhankelijkheden unieke kansen biedt om hun activiteiten uit te breiden in de toekomst. Maar daarvoor moet je wel kijken naar deze veranderingen en wat voor zorgvuldige planning het vereist. Ben je benieuwd naar wat er nog gaat komen ten aanzien van dit onderwerp en wat wij in het verleden hebben gezegd over internationaal zaken doen in Europa, kijk dan gerust naar onze catalogus. Wij maken allerlei onderwerpen ten aanzien van duurzaamheid, internationale handel, cybersecurity of andere strategische zaken. Dankjewel, Hans. Geen dank, Moerad. Het was erg goed om je weer hier te zien. Beste luisteraar, vond je deze aflevering leuk? Luister je op YouTube. Vergeet niet te abonneren en een like achter te laten. Luister je op Spotify of op Apple Podcast. Vergeet ons niet te volgen en een beoordeling achter te laten. Wij zien u graag. Tot snel. Tot snel.